2013 wordt het zwierste jaar in de bouw. De verwachting is dat er op een nij tientallen bedrijven failliet gaan en honderden mensen haar baan verliezen. De enigste manier om uit de crisis te komen is om de bouw te stimuleren, zei Brinkman. Maar we moeten echt naar onszelf zien. Maar ook als je kijkt naar het hele land, dan zie je dat andere landen om ons heen het toch meer uren vaak maken. Dus we moeten ook een keer bij onszelf kijken. Hè. Je mag niet alleen maar steeds naar Den Haag of naar de werkgever kijken, maar je moet zelf ook een beetje helpen de oplossing te vinden. De productiviteit die moet gewoon omhoog. Dat is altijd goed gebleken. Hè? Als daar waar er meer geproduceerd wordt en efficiënter wordt geproduceerd, ja, dan hou je er met elkaar meer aan over. Maar ook andere sectoren hebben het dreig, als de detailhandel. Net als de voorzitter van Handel en Industrie in Dokkum, moet er efficiënt werken worden en goed zien worden naar wat klanten krijgt willen. Op die wijze had de detailhandel bestaansrecht en zal net alles oornaam worden terug internet. Wil we in Nederland in een groot magazine hebben dat iedereen achter de computer zit en zijn bestellingje doet? Willen we dat? Nou, ik denk uiteindelijk net of we dat willen, maar hoe kan die detailist, hoe kan die inspelen op die individuele wens van die consument? Nou, die moet gewoon weten wat hij wil. En die moet weten wat die klant wil en daarvoor wijzen. En dan bloot hij daar is ook heilig in. Alleen nog meer maatwerk. En de massa, als je dat massa goed keper via internet kiest, nou, dat haast net zien. Dat had de detailhandel net zien. Die moet gewoon echt zichzelf opnieuw ontdekken.